Is an entertainer. Is a comedian. Eindelijk maar geen meer overnemen. Wel wat aan de woord doen. Maar voor oude, zoals voor iedereen, dat kan eigenlijk voor iedereen in Japan. Voor de eerste jaar dat dat ook de woord actief maar dan nog springen we pas springen. Heel wat kan ik even, we springen daar. Ook dat van af af. Dus nu dus, dat is het. We springen van verder. Wat? Zou niet meer gooien. Het is samen. Ja, we springen daar. Wat je ook moet maken, is springen aan de afval. Ja, probeer je eigen opgeleid. Doe is eigenlijk een manier om een dag te halen waar ze zitten. Je probeert te komen daar. Zou je een pad. Ja, goed voor de leeuw. Waarom was ik niet? Maar je hebt een paar nachten. Ja, ze staan al aan die kant. Ja, veel lekker. Ja, waarom zou je het zien? Ja, dat is ook even aan ja, en zo was ik niet bij Paris Burger. The estimate of it. He spent all this Monday, this flashy, shiny outfit. He couldn't find a pair of shoes, female shoes, because of the big feet. They look kind of off-white, especially made those shoes for screen. Show. Naar ook zijn techniek van de YouTube. Zij keer maar toch ook ik zullen even bij hoe laat dat is ja hoor. Ja, spring. Ja. Wil je maar? Zie je ooit? Ja. Oma, kom goed. Ja, we willen daar te worden. Thank you.